Heb je hem de reden zal weer in het vet en opburgen? Ik nog net. Maar misschien de enige wezen, maar ik leeuw er nog in. Want het kan ons nog schoon. In de winter van 1984 en 1986 kwam ik led. Het wie een mooie dag, 26 februari 1986. Nog neer zo let wie er een Alversterrentocht georganiseerd. Het vreerde maand 10 graden en er lag een bonke hut en glad ijs in de vjetten. Het feest van 1984 hier elke keer een ware maken van dit bijzondere ijsevenement in Friesland. De Alversterrenvereniging hier een oervloerd onleden. 17.000 toerrieders hier naar aanmelden en 317 oud-trainde wedstrijdrieders die stienen op scherp. Uit zijn wat squorren en hier en daar wat zaan op het ijs, wiesde alles erop dat het een weelderige dij worden zou. Voorzitter Jon Sipkema en ijsmeester Henk Kroes binnen dan in 1986 al bekende Nederlanders worden. Het jaar daarvoor is de tocht ik verrieden en dus het nou elke er verstand van. De wet wil zijn dat het Alversterrenbestuur zwier onder druk van de publieke opinie deze tocht organiseerd heeft. Nou, dat weet ik net, maar wel dat de beslissende passenconferentie op snootje houden waard en dat elke door wel iets hiervan, kom op man, het kan nou weer wezen. Eerst liet de winter 22 hier op een wachtzie en nu batste iedereen niet een keer 2 jaar achter elkaar in. Nou is het mogelijk zo'n je zeggen. Het grote voordeel van zo'n tocht 2 jaar achter elkaar organiseren is wel dat je nou weet hoe het net moet. De draaiboeken binnen bij de tijdskreun en het circus kan zo weer opstarten worden. En net alleen de organisatie het bijleert, ik de rieders. Ron Jonker van Wiedgaard bij Gleeks, die is er nou wel helemaal klaar voor. En Evert van Bentum, de winnaar van 84, staat nou net achterom bij de start, maar voorom. In 85 toen dacht ik van een kwartiertje voor die tijd even naar de finish. Hè. Dus ik loop naar de start en toen moest ik helemaal achteraan. Dus toen kwam ik als laatste de kooi uit. Dus in 86, ik denk, ja, dat gebeurt me niet weer. Ik zal nou zorgen dat ik een uur van tevoren ben dat ik vooraan stond. Dus ik stond vooraan in de kooi. En ik kom uit de atletiekwereld, dus ik kon vrij goed lopen. Dus. En daar is het startschot gevallen. Daar gaat het hek open en daar gaat de run over 1750 meter beginnen van een 300-tal wedstrijdschaatsers en schaatsters, deelnemers aan de 14e Elfstedentocht. Jan van Capella komt als eerst op het ijs van de Zwettehaven aan, maar daar zit Evert van Bentum dan al dicht achter. En van Bentum die weet precies wat er heen moet. Ik heb 85 ook niet bekeken waar je je schaatshonden moest binnen. In 60 van tevoren al lopen, van daar loop ik heen, daar doe ik mijn schaatshonden. En verzorgen er gelijk bij. En dat soort dingen was toch verschillend. Ja. Willem Westerveld en Teun Busser, zo te zien. Willem Westerveld, Teun Busser, met z'n tweeën. Die zijn weg. Dat zijn de eerste die weggaan. Snits, Rijn Jonker, Besjogger van Bentum, alle oren. Hoe gaat het tot nu toe? Aardig goed, er zit nog een scheur in. Je moet goed kijken, hartstikke donker. Dan komt de grote groep massaal in het wetter voor het stempelhokje van Sleert. Dan komt Staren. Arie Kooijmans en Frans Kuipers die haar losmaken van het peloton, ze lis op kop. Groot applaus voor de twee koplopers, nummer 110 en 313. En dat zijn dus nog die Kuipers en Kooijman. De 41-jarige metselaar, dan heb ik het over Kooijman, niet dus Jan Kooijman. En de scholier Kuipers. Dan komt er een groepje van Fjouwer. En dan de rest. De onder oren Niesten, Van Bentum, Albert Bakker.
Fjouwerman had de leiding oernaam en rieden nou op kop. Hans Bouwman, een Fries uit Dronten, Wouter Fries, Jan Kooijman, zie het Vlieten Dierik nog in de kopgroep, en Marten Hoekstra. Je stempel is in Hilton. Op een gegeven moment heen een liedje 6 minuten voor. Ik denk, nou, blinder. Maar als je voor jou aankomt, dan had deze jongen wel gewoon zo'n eindsprinter winnen. Dat heb ik wel de onderwijs wel toch. Hem toen echt dachten van wij kunnen dit eventueel volhouden? Ja, zeker. Als het in bal wat 6 minuten in na, hè. En, maar die voorsprong hebben we in Harlingen weer verschieten, want daar lag al een zon op de is. En daar ben wij vol. En toen hebben we eigenlijk daar de volle tijd van. Goedemorgen, dames en heren. Het is nu al duidelijk dat de 14e Elfstedentocht veel zwaarder is dan vorig jaar. Uit verschillende plaatsen langs de route wordt gemeld dat wedstrijdrijders, maar vooral toerrijders, hebben moeten opgeven. Soms bij valpartijen door scheuren in het ijs, maar vooral de ijzige kou is een aantal rijders te veel, gevolg bevroren ogen. Voordat ze vertrokken zagen toerrijders de start van de Cracks op een groot televisiescherm in de Frieslandhal vanmorgen om 5 uur. Meneer, hoe heeft u zich voorbereid? Helemaal niet. Ik heb 1 week geleden op zondag een tocht van 50 kilometer geschaatst en dat is het voor dit jaar. Nou, heel slecht geslapen. En gewoon veel getraind. Ja, ik zoek een skibril. Ik moet die skibril van mij in de hotelkamer verloren hebben. In de haast, omdat het moeilijk was met het verkeer om op tijd te vertrekken. I'm here to skate the Elfstedentocht race. Do you know for what the second time? Ik ben pas 79. Ik heb me er ook enigszins op voorbereid, zoals u kunt zien, denk ik. U heeft zich ingesmeerd? Ik heb me ingesmeerd met uierzalf, ja. Uierzalf? Uierzalf, waar ook nog enige citroen in zit en dat is tegen vliegen. Ik verwacht er niet veel last van te hebben, maar wie weet. We zijn in Friesland per slot van rekening. Er is ook nog een positief verschil met vorig jaar. Er komen veel meer toeschouwers. Bij tienduizenden stromen ze toe. Friesland merkt het aan de files. Bij Bolsward raakte het verkeer zojuist in de knoop, omdat zowel uit de richting Leeuwarden als vanuit Workum rijen auto's kwamen aanzetten. En ook hier bij de finish staat al een file van zo'n 7 kilometer. Dan komen we op het Blikveert en er binnen intussen 4 man bij die oren fjouwer kan. 9 man voort. Kooijman, Hoekstra, De Vries en Bouma, noem mij Rijn Jonker van Wiedgaard, Evert van Bentum, Robert Kamperman, Nanne Semplonius en Albert Bakker. Poging tot demarrage, tempoversnelling. Evert van Bentum zelf. Ja, je moet maar durven, hè. Evert van Bentum loopt weg, schaatst weg uit die kopgroep. Waarom? De kopgroep was ook al een hele aparte kopgroep. Sommigen wilden niet rijden, wel rijden. Er zaten niet echt veel grote favorieten in. En toen ben ik alleen gaan rijden en toen heb ik het toch wel even moeilijk gehad. Toen kreeg ik het toch zwaar tegenwind. Maar dat was wel een moment van dat ik het zwaar had, ja. Dit is Rijn Jonker. Etend en wel, want dat moet je blijven doen. En wetend dat Van Bentum daar richting Bartolehiem is en erg goed gaat. Met andere woorden, hij gaat als een trein. Wie moet nou naar Van Bentum toe gaan rijden? Wie moet het tempo nog gaan aangeven? Kooijman, die is moe en heeft daar geen baat bij. Als hij dat gat dicht, is hij gezien voor de slotfase. En hetzelfde geldt voor Bakker ook. En eens toch nogal blikken dat Rijn Jonker de sterkste man is in het wat vreemde kopgroepje, maar hij zit op een touwtje. En dan komt Marten Hoekstra in de zwerigheden. Hij kan het tempo net bijhouden, had een stik in de reg en jek het voor eerst al. Ik hield hiervoor een dikke hernia aan. Wie kan opereren en alles. En nou meer erg, die houdt het de plastic niet meer. Nou ja, van nou Franeker weer het verhaal van de 10 negertjes, hè? Ja. Elke keer voelde er hier nou en een blauwe in je oor uiteindelijk. Zo weer het verhaal. Die zei het daar.
Bethlehem. Evert van Bentum is terug en het zingen toen de meesten sjoggen naar de volgers. Kamperman, Bauma, Bakker, Jonker en Nanne Samplonius. Maar er moet wel een beetje doorgekacheld worden, heren, willen we Van Bentum terughalen. En het is Nanne Semplonius die op dit moment het kopwerk doet. Wij waren toen gewoon echt aan het rieden, aan het belevend rieden eigenlijk. Dat we gewoon wedstrijdjes dienen tussen Hans Baum en ik wie het eerste in Bethlehem is. Dat soort dingetjes. En wie het eerst in Dokkum wie het eerst aan het klunen wie. Dat gekke wedstrijdjes in een wedstrijd. Dat is nou onbegrijpelijk dat je dat dan ziet, maar zo wie het toen wel. Zo'n onvolwassen vinden wij met die Elfstedentocht bezig. Maar Evert van Bentum krijgt in rekken dat er dom dwaand is. Alleen een rieden, maar nog zoveel kilometers te gaan, het is te zwier. Hij liet hem inhelgen en sluit weer mooi achteraan bij de kopgroep. Maar dan gaat Rijn Jonker ervan terug. Die roept zijn kans en beziekt hem los te rieden van de rest. Men kijkt, is Jonker nou de man die we moeten laten gaan of krijgt hij een paar meter? Vinden we dat niet erg? Voorlopig dat laatste. Van Bentum shot het gevaar en zet er weer achterom. De rest ken het meer. Mat de man gaan litten. Rijn Jonker en Evert van Bentum zijn nog van plan te Gerre terug te vegen. Voordeel van Bentum is dat er als lietsmans in de smouten van de grote Jonker rieden kan. Maar zo is het inderdaad, als de Rijn voet best maar liet ze Evert, dan riest eindelijk zo altijd op een. Evert kon achter Rijn kropen, maar Rijn kon net achter Evert kropen. Dat weer Rijn zijn grote nadeel natuurlijk. Oh, Jonker is gevallen. Beelden dus van de kopgroep. Rijn Jonker is gevallen in een van die scheuren op de Dokkumeree. En zit dat dan in de beginfase van een wedstrijd, dan wil men nog wel eens wachten. Maar hier natuurlijk niet meer, met andere woorden. Opnieuw is Van Bentum de koploper. Rijn Jonker is gevallen, Van Bentum alleen ervan tussen. Evert ten Napel is de verslaghouder van de NOS op een motor die de vallende Rijn Jonker onriet. Och, ik zie het nog voor me. Jij komt tegen die bak aan, eigenlijk eronder. Helemaal eronder door, hè? Ja, man. Ik denk, oh nee, dit zal toch niet waar wezen. Dat hier de Elfstedentocht naar de kloten gaat. Nou, dat kan je achteraf natuurlijk nooit zeggen, maar dat was gelukkig niet zo. Want Nee. ik stond vrij snel weer op. En het gaatje met Van Bentum was natuurlijk niet zo groot. En de achterblijvers waren niet zo ver weg. Dus er was maar één doel, dat was naar voren, naar Van Bentum. En zo snel mogelijk zien Van Bentum weer in te halen. En je hebt natuurlijk enorm veel pijn. Alleen je voelt het op dat moment net niet. Je voelt niks meer, hè? Helemaal niks. Je bent helemaal verdoofd, verdwaasd, verblind. Want je ligt voorop, hè. Dat is al een jongensdroom. Dat je daar met Van Bentum, de winnaar van het jaar daarvoor, in de Elfstedentocht de kopgroep bent. En dan verdomme, dan vliegt toevallig die motor over je heen. Maar oké, dat gebeurt dan. Nou, dat hoort bij het spelletje, denk ik. Maar ja, dan wil je niet verliezen worden door dat gebeuren. Van Bentum en Jonker zijn weer bij elkaar. Bijna weer op het ijs. En dan rijden die beide heren het Kleindiep van Dokkum binnen. Met andere woorden, de voorlaatste stempel. We gaan op de stopwatch drukken. Van Bentum met de arm omhoog. Rijn Jonker als eerste bij die post. En Rijn Jonker is weg. En hier krijg je die hele aardige situatie. Dat de achtervolgers nu de koplopers tegemoet komen. Het gaat van 1,60 meter, denk ik zo. Op naar Bethlehem. Vaderwien op wij naar de finish in Ljouwert. Even wat drinken. Rijn Jonker krijgt wat van Evert van Bentum. En dat is maar mooi ik, want nadat er vallen is, had er de kop er net meer goed bij en verjit op tijd wat te nemen.
Nou, ik wie mezelf even kwijt. Ik dacht ik net goed meer na. Ik die het net meer zoals het wezen moest. Ik vergeet dingen, ik moest eten, ik moest drinken. Ik wie er nog lang niet. Ik hier de kans om te winnen. Dus ja, vader wien vol gas naar Bethlehem en toen ik daar haast weer, toen ging het licht al wat uit. Ga weg, duidt Van Bentum. Kijk eens, die mensen moeten toch echt weg. Wat heeft dat nou voor zin om die weg te blokkeren? En Van Bentum die een gebaar maakt, waar moet ik nou heen? In de buurt van Bethlehem. Nogmaals, wat heeft het voor zin? En tred is nou ook een man alleen, de architect van Lelystad, Robert Kamperman. En dan komen we in de buurt van Oudkerk. Van Bentum, zet aan. Jonker in de zuiggracht van die motor. Moet uit alle macht gaan aanpikken nu. Rijn Jonker, wat doet hij? Waar blijft hij? En wat heeft hij het moeilijk? Van Bentum weg. Jonker kan niet meer, het is duidelijk te zien. U ziet die vertwijfelde bewegingen. Evert van Bentum pakt 10, 20 meter nu. Hij liet mij eerst even een paar 100 meter het werk doen. Dat ik echt weer in de leiden moest. Maar toen ik in de leiden moest, demereerde hij. Dus toen ging ik weg in leiden. En toen ging het heel sneaky bij me waai. Maar dat was net zijn probleem. Ik bedoel, ik ging hem steeds in het vizier. En toen dacht ik natuurlijk weer hoe die val onder de motor. Ik denk, ik hoop dat hij op zijn bek zit. Ik hoop dat er op zijn bek. Ik zeg hem steeds, ik hoop dat er op zijn bek zit. Goed, maar één keer de val. Ja, één keer de val, ben jij erbij. Dan ben ik ben jij de winnaar. Wat ziet hij er vermoeid uit trouwens, maar wat heeft hij prachtig werk gedaan. En Evert van Bentum met die soepele, die snelle, die kwieke slag. Mensen, kinderen zegt, die geestelt gewoon met zijn schaatsen en het ijs hier. Kijk eens, wat zit hij er nog fris bij. Hoe is het toch mogelijk, die kracht in dat kleine mannetje. Hij gaat maar door. Evert van Bentum op weg waarschijnlijk naar nieuwe Elfstedentochtroem. Ik denk dat dat mijn sterkste week eigenlijk geweest is in mijn carrière. Ik won 3-daagse van Ankeveen, even later Zevenhuizen, Noordwest-Oekraïne. Eigenlijk alles wat ik op dat moment reed, won ik. Ja, toen kwam die Elfstedentocht ook nog. Dus. Ik was op dat moment in hele goede vorm. Hij weet dat het karwei bijna geklaard is. Als je echt voor de wedstrijd kijkt, dan dacht ik win hem niet. Ik denk, dat bestaat niet. 2 keer achter elkaar winnen, dat bestaat niet. Je kunt niet zomaar 2 keer achter elkaar een Elfstedentocht winnen. Maar hij komt dus weer als eerste binnen. En nou glorieus. Alleen. En Rijn Jonker komt stikken als tweede over de finish. Wel blied, meer omdat het er is. Maar hij zal altijd denken blijven aan dat moment in Oudkerk. Dan kom je natuurlijk toch wel als een hele mooie tweede. Van jezelf over de finish, maar het ultieme, de kans om te winnen, wie onwijzig. En dat hij dan net bad. Net had ik de speed van haar aan, maar ja, je krijgt maar niet één keer zijn kans. En dat wie het is. En ja, hij is net slagen. Robert Kamperman is derde, vierde aan de Samplonius, Var, Bakker, Kooijman en Bouma. Martin Hoekstra, die op het blikveert aanjekken weer voor de kopgroep, die komt als 24 om. En kreeg als Jonker net helemaal lokkig. Maar toch? Rijn Jonker die hier mee winnen kent en die word ik tweede. Ik denk dat dat een rotter gevoel houdt dan je 24 worden. Dus dat maakt het dan ik al net zo vol uit. Want ik denk als tweede was, dat is het meer lijst te praktiseren van dan als er even jij er al moest. We staan hier in de Frieslandhal met Evert van Bentum, de grandioze overwinnaar. Je lijkt heel erg vermoeid. Ja, ik heb ontzettend last van mijn knieën. Waar dat van komt, weet ik niet. Maar ik denk van Zevenhuizen vorige week, vrijdag was dat geloof ik. Toen gaan we weer een 200 kilometer. Ik heb ontzettend last van mijn knieën. Voor de tweede keer overwinnaar, hoe voel je je? Ja, heel gelukkig. Ik ben er zo blij mee, veel blijer dan de vorige keer. Ja? Maar toen was ik al dolgelukkig. Wat voor gevoel heb je ervan overgehouden? Maar ik heb wel een beetje het gevoel van het is mijn tocht ook. Dus niet alleen van de Fries zelf, maar ik heb het gevoel dat, ik ben dus geen Fries, maar dat het wel mijn tocht is, ja. Ja, absoluut. Goedemiddag, dames en heren.
De Elfstedentocht, een uur geleden opnieuw gewonnen door Evert van Bentum, heeft volgens de eerste schatting 1 miljoen toeschouwers getrokken. Een absoluut record met als gevolg een enorme drukte in heel Friesland. In het Sint-Antonius ziekenhuis in Sneek was extra medisch personeel ingezet voor de behandeling van gewonde Elfstedenrijders. Mijn arm uit de kom, een scheur en ik val en mijn arm uit de kom. En de grootste frustratie is dat ik reed de Elfstedentocht voor de tweede keer. En vorig jaar bij Bartelen moest ik ook ophouden omdat ook ik val in een scheur en mijn arm uit de kom. Ik reed in een scheur en toen lag ik plotseling voorover. Ja, en ik ben doorgereden en pas in Sneek kwam ik erachter dat het zo bloedde. En ja, hebben ze hier in het ziekenhuis een paar hechtingen erin gezet. De televisiereportage is volgens een eerste schatting bekeken door 8 miljoen mensen. Die schatting komt van de elektriciteitsbedrijven die hebben uitgerekend hoeveel televisietoestellen er hebben aangestaan. Als de eerste wedstrijdrijders door de finish komen, dan binnen de toerrijders en dat binnen zo'n 17.000 in totaal al hier onderwijs. En het is feest. Net alleen omdat het zo mooi waar is, maar ook omdat het publiek massaal tastrend is. Maar Frinscher als epicentrum. En Bethlehem, maar daar binnen te volle. 10.000 mensen. En daar is het plakje net op berekenen. En het verhaal gaat dat er ik nog verkeerde worst in omloop wie. En dat de mensen raasden om huiskepapier. Dit is Frinscher en hier is het feest. Lekker glijijsje, kan lekker opschieten. Want we zijn heel eind voor op het schema. En de toeschouwers zijn er veel meer. Moet je kijken, is geweldig man, dat is toch grandioos hier. Nee, we zijn er veel meer dan vorig jaar langs. Ja, hier wel, hier vind ik veel meer van jaar. Verleden jaar waren wij hier ook vroeg en toen was er nog niet zoveel publiek als nu hoor. Nu ontzettend veel publiek hier. Vorig jaar was Franeker de naam in de Elfstedentocht. Heeft dat nog gevolgen gehad? Nou, dat heeft voor vandaag nogal gevolgen gehad. Dat was vanmorgen om 9 uur al net zo druk als vorig jaar aan het eind van de rit. Dus dat hebben we wel gemerkt en dat baart ook hier en daar wel wat hoofdbrekentjes. Maar ik denk dat we er wel uitkomen. In Bethlehem is het ook feest. Bethlehem is na de tocht van 1963 een soort van beerveertsoord worden. Naar schatting binnen er nog zo'n 10.000 mensen en dat is feestevolle van Bethlehem. Die mensen hier zijn zo groot in getal dat er veel en veel te veel mensen op het ijs komen. Al tijdens de wedstrijd hadden Jonker en Van Benten er last van. En ook nu is er nog steeds een probleem met rijders die worden lastiggevallen. Overigens allemaal goed bedoeld door enthousiaste en misschien een tikje aangeschoten supporters. Vandaar dat er extra politiemacht naar Bethlehem onderweg is. En Kroes is per helikopter hier neergestreken in de hoop dat het probleem niet erger wordt. Er staat al water op het ijs. En als het probleem niet erger wordt, kan iedereen gewoon Bethlehem, die fit is en fit blijft, passeren. Zo niet, dan zal Henk Kroes moeten ingrijpen. Nou, dit is duidelijk niet een deelnemer die voor de toertocht of de wedstrijd toch in aanmerking is gekomen. 86 weer natuurlijk echt een ram. Ik haast hier in Bethlehem. Nou, het is net te leeuwen. Daar weer morgens om 10 uur. Bussen weer krijg carnaval. Busladingen vol uit Brabant en uit Gelderland. En daar weer het weer sterrende koud. En er roepen jongens en famkes als een oele zou dronken in Semmerklingen. Wat daar toen gebeurd is achter de schermen, dat al die ambulances en al die EHBO's en neem maar op. Maar daar wordt echt net over praten. Want daar had uiteindelijk ook de massamedia geen aandacht voor. Want die staat bij hele andere dingen stil. Die staat stil bij de winst van Evert van Bentum en de eerste vrouw. Terecht natuurlijk, terecht. Maar dit soort dingen. Bethlehem, is dat nog handhaafbaar? Dat is een heel lastig punt aan het worden. Er zijn je oren meesken. De tuin ben oors ingejochten. Het luidt er heel oors bij. Dus wij hebben nu dit hier oorlis daar met de mensen materiaal gehad, met de mensen die te wennen. En wij hebben dus ook een nieuw plan maken, werd een tintestiert en werd verzorgingsstiert. Dus echt dat moeten we elke jaar opnieuw beginnen. Maar dit is een punt wat er heel oors bij lezen zal dan de jaren daarvoor. De Alversterentocht is nu definitief uitgegroeid naar een groot volksfeest. Massaal nemen mensen een vrije dag en reizen naar Friesland om erbij te wezen. Het is geweldig. Het is prachtig.
Het is fantastisch. De 17.000 toerrieders die rieden de tocht van haar libben. Ik van de meer dan 1 miljoen taskouwers is het een dij om neer te vergeten. Maar tegelijk had de vereniging er al een zwierigheid bij. Voor de komende tochten zullen ze wat betinken moeten om de horden feestende lieu in het gareel te houden. Want het zou net best wezen als tot uit de horen. Het moet een feest op glad ijs en dus beslist net zonder gevaar. En van deze nieuwe ontjouwing is het bestuur haar ook terdege bewust. Het wie dat is Zuidhoeksterveerter wie. Maar oors en hier in 1987 er weer een Alverstedentocht west. Gewoon vond dat vervelend, want die hingen de smaak te pakken en die woon dat feestje wel even terugzetten. Maar nooit de nacht van Ljout, met een soort dronken lui opstritten en de gramietige sfeer bij Bethlehem, wie er ik een hele soort die wil blied wien dat de tocht net teruggiet. Dat massalige doch, dat paste er eigenlijk net bij. Dat wie een soort met onthulliging van de tocht. Maar dat waar net lood op zijn, nee, dat dient niet. Ont na weekend.